Het leuke aan een travel expert is dat hij echt persoonlijke service aan een klant kan bieden. Veel travel experts hebben heel veel vakkennis, allemaal op verschillende vlakken. Sommigen kennen veel over Amerika, anderen over Afrika enzovoort. En die kennis wordt ook gedeeld. Er worden ook veel vergaderingen, opleidingen georganiseerd, waardoor al die kennis in één grote pool terechtkomt en onze travel experts echte experts worden op vlak van reizen. Belangrijk aan de travel experts is ook dat zij tijd hebben om naar hun klant te luisteren of om op bezoek te gaan bij de klant. 24/7 zijn wij bereikbaar voor de klant. Voor bepaalde klanten is dit zeer makkelijk omdat zij zelf de tijd niet hebben om hun reis te bespreken tijdens de kantooruren. Dit kan dus ook 's avonds bij hun thuis gebeuren of tijdens het weekend. Een travel expert heeft het voordeel dat hij naast de standaard pakketreizen ook een aantal à la carte reizen kan doen. Wat is nu het grote verschil? À la carte wil zeggen dat je niet echt een vast product gaat kopen ergens van op een website, vanuit een brochure. Maar je doet iets anders, je neemt van overal iets. Een bepaalde website of een organisatie, dat hotel, ik wil die vluchten, ik wil die huurauto. Al die verschillende dingen zal je samenbrengen, zal de travel expert samenbrengen tot één unieke reis. En ik denk dat dat wel een heel sterk voordeel is van travel experts. Het feit dat we daar ook de tijd in kunnen en willen steken, in plaats van die eigenlijk geprefabriceerde pakketten te verkopen.